Weet ik ook weer op tv, heb je gehad? Ja, hallo, ik ben Anne. En ik kom niet uit Maastricht, maar dat maakt niet uit. Zeg maar amuseers. Dat is hoe. Dat rijmt een beetje, hè. Maastricht, amuseer. Hoe komt het aan dan? Goed, maakt niet uit. Hoe ik vandaan kom, toch? Nee, dat maakt niet zo, maar die zei ze toch? Hey, ik kom niet uit Maastricht, dat zei ik. Maar dan is het toch gewoon. Hoe ze En vandaan komt. ik heb tegenwoordig een nieuw kleurtje in mijn haar, dus ja. Ja, lekker permanent, zo. Normaal is het allemaal stijl en zo, en nu heb ik een schoon kleurtje erbij. Past goed bij mijn zonnebril. Dus ja. Ja? Uitdenken. En ik ben Anne en dat is Sanne. Ja? Ik heb zo'n knibbel aan die naam. Ja, en er komt nog een Rie-Anne. Die komt er nog aan, maar die is een beetje lang aan het plassen, dus duurt allemaal een beetje lang.